Al jarenlang is onze cultuurregio ook een dansregio met een steeds groter wordend enthousiast publiek, wat werkelijk van alle kanten toestroomt. En daarmee laat je eigenlijk zien dat cultuur geen grenzen heeft. Met als absolute hoogtepunt het Schietmacher Festival in Heerlen en Aken. Daarom deze aflevering speciaal gewijd aan de 21e editie van dit dansfestival. Dit is Culturij. In 1995 als experiment begonnen in Aken. En inmiddels heeft het Schietmacher Festival een vaste plaats verworven in het culturele leven in onze grensgebieden. Met voorstellingen in Heerlen en Aken. Het is een bijzondere en opwindende mix van dansstijlen, gezelschappen en choreografen over de hele wereld. En daar gaan we over praten met onze twee gasten aan tafel. Joost Vrouweraads, inmiddels vermaard choreograaf. En Barry Braken, de wethouder van cultuur van de gemeente Heerlen. Welkom. Als we kijken naar het Schietmacher Festival, wat voor een rol heeft de gemeente hierin gespeeld? Ja, eigenlijk is het echt het festival van het theater. Hè. Het theater heeft het op een gegeven moment ook geadopteerd, dus die verbinding aangegaan met Aken. En sindsdien zijn we op die manier ook als gemeente ermee verbonden. Hebben we ook altijd het theater aangemoedigd om dit festival verder uit te bouwen, omdat we denken dat het een heel prachtig voorbeeld is van regionale culturele samenwerking. Oké, waarom is dit zo'n bijzonder festival? Ja, je hebt volgens mij, nou, ik weet niet of er geen enkel festival is in Nederland, maar er zijn maar weinig festivals die de grens durven over te gaan. Die samenwerking ook heel erg direct opzoeken. En daar heb ik het niet over een uitstapje, dat je eens een keertje een voorstelling over de grens programmeert. Dat gebeurt al vaker, dat doet de Cultura Nova ook regelmatig. Maar dit gaat echt om een structurele samenwerking tussen twee steden, twee theaters. Nou, dat is wel heel bijzonder. Oké, je hebt al eens een keer gezegd van dat dit festival culturele bruggen slaat. Ja, nou wat je ziet is, kijk, dat is mooi van dans. Hè. Dat is een beetje een cliché, maar omdat het een cliché is, is het ook waar. Dus dans is natuurlijk een universele taal. Hè. Je hebt die taalbarrière niet die je bij bijvoorbeeld toneel wel heel erg sterk ziet. Dat maakt het heel makkelijk. En je ziet dus dat er echt bussen van zowel Heerlen naar Aken gaan voor voorstellingen als van Aken naar Heerlen. En als ik dan even op het politiek-bestuurlijke, dat zal ik niet te lang doen, niveau ga hangen, dan zie je ook dat helpt. Hè. De contacten met Aken zijn ook in dat opzicht gewoon versterkt door bijvoorbeeld zo'n festival. Omdat je elkaar vaker ziet en vaker van die netwerkmomenten ook hebt. Heb je enig idee hoe men in Parkstad staat ten opzichte van dans als kunstuiting? Misschien is het ook wel leuk, Joost, als jij daar iets over kunt zeggen. Ja, ik denk dat inderdaad Schietmacher en het Theater Heerlen, die hebben echt een hele grote stempel gedrukt als het gaat om de aanwezigheid van dans. Dus ik ben daar zelfs een kind van. En het is hun echt gelukt, wat in heel veel plekken in Nederland niet lukt, om een heel breed publiek aan te trekken. En dus ook om echt die zalen gewoon vol te krijgen. Dus het is echt, we zien dus gewoon de kracht van dans, zoals ik hem ken vanuit mijn verleden, die wordt hier gewoon gerealiseerd. Grote zalen die gevuld zijn, tot aan de nok toe. En dat is een enorm plezier. En dat kan hier. Even iets over jouzelf. Je bent geboren in Heerlen. Ja, geboren en getogen in Heerlen. Op mijn 16e vertrokken naar Amsterdam, om daar de Amsterdamse Hogeschool voor de Kunsten te gaan doen. Opleiding dans. Vervolgens ben ik vertrokken met een 2-jarige beurs vanuit Nederland naar Zwitserland. Daar heb ik een topstudie gedaan bij Maurice Béjart. En dan ben ik ook blijven hangen, blijven dansen onder zijn vleugels. En dat is, ja, Maurice Béjart is een beetje de paus van de dans sinds de jaren 60 tot een paar jaar geleden, want hij is overleden. En onder zijn vleugels heb ik over de hele wereld mogen optreden. En eigenlijk op uitnodiging van Heerlen Cultura Nova ben ik teruggekomen. En daarmee hebben ze een rebel binnen hun stad gehaald om de boel een beetje te laten bewegen. En ja, dus vanaf 2005 heb ik de kans gekregen om producties te maken in allerlei vormen en mogelijkheden. En ik sta nu hier, ik zit nu hier. Ja, hartstikke mooi. En als je kijkt naar jouw eerste kennismaking met het Schietmacher Festival, dat was met jouw productie 5MB. Ja, klopt. Hoe is dat verlopen? Goed. Nee, dat was, in dat jaar had ik de prijs van de Nederlandse Dansdagen gewonnen in Maastricht. Een ander nationaal dansfestival. En toen ben ik uitgenodigd om een nieuwe productie te maken en dat was 5MB. En toen heeft Rick Takvorian, dus de directeur van het festival vanuit Aken,
heeft eigenlijk gevraagd van Joost, jouw werk is dynamisch en past heel goed bij het internationale karakter. Wil je 5&B laten komen zien in het Schietmacher Festival? Uiteraard aangemoedigd door Bas Gondewoert, Theater Heerlen. En toen hebben we in het Ludwig-forum nog destijds, want het is niet meer in het Ludwig-forum, hebben we die voorstelling 2-3 keer laten zien. En dat was toen eigenlijk al meteen een hele sterke substantiële verbinding met het publiek. Heerlen, dat was er al, maar dan ook Aken. Dus het was al een eerste grensoverschrijdend publieksopbouw. Ja, mooi. Ja. Daarna heb je nog een voorstelling gemaakt, Locked In. Ja. En nu inmiddels de derde voorstelling, Pandora. Ja. Waar gaat Pandora over? Waar gaat hij over? Pandora laat zien wat eventueel de relatie kan zijn tussen liefde en geweld. Dat zijn twee dingen die wellicht tegenover elkaar staan als polen, tegenpolen. Maar ik denk dat het ook op een schrijnende manier, niet op een poëtische manier laat zien dat het schrijnend dicht bij elkaar ligt ook. Liefde en geweld of ideologie en geweld. Dat is eigenlijk een heel actueel thema. Dat is vrij actueel, denk ik. Ja. Kijk, en het leuke bij deze voorstelling is dat, het is een Schietmacherfestival, maar ik ben gevraagd door Theater Aken om die voorstelling te maken vanuit deze thematiek. En dat was eigenlijk de eerste keer dat er een productie überhaupt echt gemaakt is tussen de twee landen hier in deze regio. En het Schietmacherfestival die wilde dat nogmaals omarmen om het in een festival te plaatsen als wereldpremière. Dus het is ook weer, geeft weer blijk van dat er echt substantieel wordt samengewerkt over die grens. Op een heel klein gebied. Ja, wat mooi. Pandora, het is een zeer intens stuk met 4 vrouwen. Waarom speciaal 4 vrouwen? Ik denk dat het als je beelden neemt, en ik denk dat iedereen die nu ook wel heeft van geweld en van terrorisme en van radicaliserende jonge mensen, denken we vaak aan hele mannelijke beelden en ook mannelijke bewegingen, dus die heel radicaal, niet lyrisch. Maar ik vond het juist interessant om vanuit een meer vrouwelijke invalshoek te gaan werken. Dus minder conventioneel. En ik geloof dat een vrouw ook die kracht heeft om een bepaald soort gewelddadige energie neer te zetten, maar wellicht op een minder directe manier, maar meer van de zijkant, van achter, op een meer slinkse manier misschien. Wat ik interessanter vind. Ja, minder voor de hand liggend. Heel benieuwd. Daarom is het tijd om eens een kijkje te nemen bij de voorstelling van Joost Vrouweraads, Pandora. Pandora, een hele intense voorstelling. Heel bijzonder. Dankjewel. Wat staat er nog meer op stapel als je kijkt naar je eigen producties? Ik hoorde net dat deze productie naar China gaat. Eerste week van mei. Weet ik echt pas sinds 2 dagen. Oké, dus daar zitten we nu. Dus we hebben een primeur. Zitten we nu volop in. En tegelijkertijd ben ik ook net, want er komt een nieuwe cultuurplanperiode komt eraan. Waar ik een nieuwe bijbel voor heb geschreven. En ik ben net ook geadviseerd om dat ook nationaal aan te vragen. Dus daar zitten we nu ook, dat maakt ook deel uit van je vak als kunstenaar. Het Schietmacherfestival, Barry. Wat gaan we nog meer zien in deze cultuurregio?
Nou ja, wat je gewoon ziet, en zie je ook aan Joost, ook het feit dat hij ook nu weer heeft aangevraagd voor de cultuurplan, hè, landelijk. Je ziet dat langzaam in Zuid-Limburg steeds meer initiatieven die positie durven te pakken en ook landelijk durven te gaan. Of dat lukt is even afwachten. Hè. Altijd afwachten wat de Raad voor Cultuur doet en vervolgens ook een minister en de Tweede Kamer. Ook Schriedmacher heeft een aanvraag ingediend. Ja, wat ik wel opvallend vind is dat terwijl wij hier in de regio allemaal weten hoe succesvol het festival is, de volle zalen, hè, kan ook niet genoeg onderstrepen dat het opvallende aan het Schriedmacher Festival ook is dat het de meest betalende bezoekers heeft van alle dansfestivals in Nederland. Want nou, ik wil niet te onerbiedig zijn, maar een zaal vol krijgen kan op vele manieren, laat ik het even zo uitdrukken. Maar hier bij Schriedmacher wordt er ook gewoon, mensen betalen gewoon voor de kaartjes. Internationaal, hè, 5 continenten treedt men op. Dus het is echt een festival waar je u tegen kunt zeggen. Ja, nu moeten we het landelijk ook gaan ontdekken. Het NRC had een stukje over alle aanvragen die nu ingediend zijn in het kader van het nieuwe cultuurplan. En het grappige was dat ze op een gegeven moment schreven, ja, er is ook een onbekende stichting Step by Step die de concurrentie aangaat met de Nederlandse Dansdagen. Nou, dat concurrentie dat is voor rekening van het NRC. Maar opvallend is wel, dus dat gaat dus over Schriedmacher, dat men dat blijkbaar dus nog helemaal niet kent in de Randstad. Ja, kijk, dat is wel een sprong die we hier ook gewoon moeten maken. Hè. We doen hier ontzettend goede dingen op cultureel gebied. Parkstad, Zuid-Limburg. Ja, die volgende stap is dat je dat veel meer bekend maakt in de rest van het land. Want je hebt echt wat te vertellen. We blijven dus bruggen slaan in de Euregio. Van Heerlen naar Aken en terug van cultuurinstelling naar cultuurinstelling. En voor de eerste keer in de periode van het Schriedmacher Festival ook live in Schunk. Erich Weiss en de Playground Project uit Berlijn presenteerden daar het bewegingsgedicht Hunger for Life. The darkness and wait for an echo. And if an echo sounded, no matter how faintly, I will send out other words to tell, to march, to fight, to create a sense of hunger for life and awesomeness all. I'll say it one more time. Het Schriedmacher Festival loopt nog tot eind maart en begin april voor wat betreft Aken en Heerlen. In Aken zijn de meeste voorstellingen te zien in fabriek Staalbouw Strang. En jouw Pandora-voorstelling trouwens niet, hè? Nee, dat is de eerste keer dat, gelukkig, dat het Stadstheater Aken nu ook betrokken wordt in het Schriedmacher Festival. En dat wordt ook uitgebouwd. Dus middels deze productie die ik heb gemaakt voor het festival en voor het theater, en voor de stad Aken en de stad Heerlen, is er een pilot om ook dat podium erbij te betrekken. En dat gaat naar de toekomst tot alleen maar steviger wordt het uitgewerkt. Oké, dus ook echt een samenwerking tussen 2 theaters. Ja, stap voor stap, hè. En in Heerlen te zien in het uiteraard de Parkstad Theaters. Ik wil onze gasten bedanken voor de bijdrage. Graag gedaan. Barry Braken, wethouder cultuur in Heerlen. En Joost Rauweraerts, choreograaf. En verbonden aan het Schriedmacher Festival en uiteraard zijn eigen voorstelling Pandora. Dank jullie wel. Dank je wel. Limburg is een lappendeken van dialecten. We kennen het wel. Elk dorp, elke streek heeft zijn eigen woorden en klankkleuren. En het dichterscollectief Panda heeft al deze dialecten
omgevormd tot een hele mooie voorstelling van poëzie, plat. Het dichterscollectief Panda bestaat uit de dichters Michelle Brakke en Marlijn Huntjes en theatermaker Nina Willems. En Culturij was bij deze première. Onder zegste ik. Boven de lijn zeg je mij. Onder mich. Panda is een performance- of dichterscollectief en wij combineren poëzie met theater. Dat wordt in theater vrij weinig gedaan. En poëzie is in die zin heel anders dan de meeste theatertaal, omdat het heel verdicht is. En vaak veel meer kleuren, veel meer emoties in een hele compacte tekst bergt. En dat vind ik heel inspirerend en heel mooi. Dus dat willen wij graag combineren. Je wordt in een gebied geboren waar iedereen, of ja, voor jouw idee, iedereen dialect spreekt. En je gaat je op een gegeven moment afvragen, hoe kan het dat mij niet is overkomen? En hoe kan het dat iedereen een taal spreekt die ik niet spreek? En beide hebben hetzelfde verhaal te vertellen daarin. Nina is niet opgegroeid met dialect, ik ook niet, terwijl we toch allebei in Heerlen zijn geboren. En we vonden het ook belangrijk om iets te maken waar de mensen die hier wonen en die ook in Heerlen wonen, een bepaalde voeling mee hebben. Hè? Dat dialect, die taal, dat is iets waar denk ik heel veel mensen of een affiniteit mee hebben of wel juist een soort aversie. Zeggen die stomme dialect, dat spreek ik niet. Of juist er heel trots op zijn en vinden dat andere mensen dat ook moeten zijn. Dus ja, er is meer dan alleen de taal. Er is ook het gevoel en de emotie die daar heel erg mee verbonden zijn. Du Kennst mich. Tralalala. Het is natuurlijk een hele vreemde realisatie. Hè, dat je op een gegeven moment moet concluderen, oh, blijkbaar trekken die taalgebieden zich niets aan van de landsgrenzen. Maar op het moment dat je daar niet in verdiept, sta je daar niet bij stil. Dan maak je daar geen beeld bij en dan maak je daar geen gedachten over. En dan vind ik het ook nog te gek dat we tijdens de voorstelling, dat was met name een vondst van jou, dat je op woorden komt zoals koelschravelroute. Dat betekent niets, dat hebben wij bedacht, maar daar zit datzelfde gevoel. Proberen we daarin te leggen. Het is een compleet fictief begrip. Ja, maar er zitten natuurlijk wel de woorden koel en de woorden schravel in. En dan route, dat weer Nederlands is. En probeert ook te zoeken naar wat is dat gevoel dan van zo'n Huilands. Van zo'n beetje van Heerlen ook, de stad. Een beetje een rauwe stad met een rauw randje. Een beetje lelijk ook. Een beetje onaf, een beetje gesloopt. Wel fijn, ook fijn. En dat vang je dan in zo'n woord. En dat is heel fijn. En nu over naar onze vaste rubriek Muziek of Wat. Waar jonge artiesten in Parkstad hun kunsten vertonen. We luisteren naar Muziek of Wat.
En dan is het nu tijd voor onze wekelijkse cultuuragenda. Op 17 maart kunt u naar Geen Gedonder in de Nieuwe Nor. Op 18 maart kunt u kijken en luisteren naar Jet Rebel in Parkstad Limburg Theaters. En van 18 tot 20 maart kunt u het International Belly Dance Event bezoeken in Cultuurhuis in Heerlen. En wilt u meer informatie, kijk dan op de website van RTV Parkstad. En u weet het, heeft u bijzondere onderwerpen, kent u leuke en interessante mensen, vertel het ons, mail het naar onderstaand mailadres. Nou, de aflevering zit erop, dit was het. Bedankt voor het kijken en tot volgende week. Met daarin aandacht voor zorg en welzijn. Dit was Culturij.